Dames en heren, jongens en meisjes, daar zijn we weer. Vandaag een nieuwe Zit quiz. Zit Gerard Joling erin? Ja! Ik heb vandaag een quiz gemaakt. En deze quiz heet Hoe oud is deze persoon? Oké. Okay. Ik heb een plaatje. Maar wat moeten we doen dan precies? Is het de boomer editie of zijn er ook jonge mensen bij? Allebei. Jong, okay. Oud. Boomer die boomer? Man, vrouw. Man, vrouw. Andere organismen. Honden. Honden, katten. Wat bedoel je dan? Dat zowel mannen als vrouwen? Scoopy en Edgar zitten hier ook in. Scoopy en Edgar. Nicky Tutorial? Scoopy en Edgar. Scoopy en Je ziet zeg maar een persoon op de foto, maar als er twee personen op staan, dan moet je de leeftijd bij elkaar optellen. Oh! Oké? Okay? Ja, dan is het wel toch wie het dichtst erbij zit, want dat is wel moeilijk. Ah, elke is wie het dichtst erbij zit. Oh, oké. Okay. Ja. Okay. Kunnen we anders doen? Als je kiest, krijg je twee punten. Ja, ja, goed. Ja. Leuk. Ja. Hey, drie punten vind ik dan. Nee, je moet je bek houden. Goed, doe een duimpje op deze video, abonneer op mijn kanaal en laten we maar beginnen. Zijn jullie klaar voor de allereerste? Nee. Ja hoor. Oeh, lastig hoor. Gaat het om het moment van de foto of gaat het om nee, nu? Nu. Wie is dit even voor de mensen thuis die niet kennen? Jan Venne. Dit vind ik een moeilijke dit hoor. Ja, moeilijke. Ja. Jan is nu. Oeh, spannend. 42 heb ik. Iemand heeft perfect goed. Ja. Oh nee. Hoppa! Ah, ja, meesterjarig, morgen zeker! Uitstekend, twee puntjes voor de Mierbaas. Oh, dat is gelijk dik achter. Is goed, hoor. Uitstekend. We zijn los. Maar kijk, ik ga echt alles in één keer goed hebben. De volgende. Klaar voor? Ik wel. Weet ik ook. Weet je? Weet ik ook. Wie, waboe. Hij weet het, jij kent hem zeker. Ja. Dit is toch niet te doen, jongen? Wat? Ja, Jan Smit! Zeg jij maar, jij weet het goed. Dit is een meme. Jan Smit is namelijk even oud als Jan Vennegoor. Ook 41. Is hij zo oud? 37? Hij is toch niet 41 al? Dat gaat echt maar... Oh, hij was geen jongen 34. Ja, ik was ook. Ik dacht hij veel ouder was. Ik stond versteld. Ik vond het ongelooflijk. Als nu weer een Jan komt, dan gooi ik dit bordje tegen jou. Ja, mooi. Dat is laatjarig, hè? Laat me zien. Wat heb jij? 71. Ik heb ook 71. Oh. Maar hij is 71, toch? Ja, hij is 71. 71 geworden. Goed gedaan, mannen. Lekker. Allebei twee puntjes. Hier zit ik tot nu toe redelijk dichtbij. Ik ben al van Jan Smit. Dat was wel mijn expertise geweest. Daarom zit ze ook in jouw ding. Nou, Jan Kooijman. Wat is dit voor gezeik? Wat is dit voor gezeik? Dat weet ik trouwens wel. Touw je bek. Je verwacht dat hij goed is, anders krijg je min 1. Oh. Oké, ik heb nu 37. Nee, jongen. 32. School! Hij is gewoon 5 jaar ouder dan Jan kan Smit. Niet. Is toch bizar? Kan ja. Ik vind het bizar. Ik dacht echt dat Jan Smit echt ook wel 40 was. Ja, ja, zeker. Is hij ook. Volgende. Jan, zou het Jan zijn? Wie is dit? Dit, helemaal dit. Weet je wie dit is? Ja, ik weet wie dit is. Ja. Dit is die gast die toen op deze moment van de foto 17 was. Ja, maar voor mij is dat 4 jaar geleden nu, denk ik. Zo jong? Ik had wel jong, ik had 29. Hij was op deze foto inderdaad 17. Jezus. Minala heette volgens mij, ja, Jozef Minala. Jozef Minala. En nu is hij? 23. Oké. Ongelooflijk. Ja, dit is, maar hier is hij 17, ik kende deze meme niet, maar ik dacht, dit is al wat jong. Dit kan echt of niet. Je dat niet kennen? Ik ken dit echt niet. Maar ja, ik wist al wel precies hoe oud Jan Vennegoor was. Patrick Ster. Patrick de Ster. Hoe oud is Patrick de Zeester? De voice actor of het karakter? Nee, het karakter Patrick de Ster. Dat denk ik tenminste. Ik heb gewoon op Patrick de Ster leeftijd. Dan krijg ik een leeftijd. Kan het zo moeilijk inschatten? Ja, dit is niet te doen. Of heel oud of heel jong. Ik heb 6. 19. 34. Wat doe jij? Dat is sinds het begin van de eerste aflevering waarschijnlijk. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Ik dacht dat ooit een referentie was geweest in een serie hoe oud hij was. Nee. 34 jaar, ons Patrick. Dat is wel los, ze hebben gewoon hun eigen huis en zo, weet je wel. Ja, dat is een beetje, ja, wat denk je nou? Dat je op je 6 in een huis hebt zelf. Ja, wat denk je nou? En een steen. Dat je op je 6 al je eigen steen hebt. Zo werkt dat helemaal niet in de diepzeestad. Ik wou die gozer geworden. Neem maar wat het aan gaat. Of op het moment van de misbruik. Hij was 50 toen hij doodging in 2009. Dus ongeveer is hij 61, denk ik. Ja, ik heb dit helemaal fout. Zou hij nu geweest zijn? Ten eerste heb ik verteld, als er meerdere mensen op de foto staan, moet je ze bij elkaar optellen. Ah, ja. Ten tweede, hij is hartstikke dood. Ja. Dus het gaat alleen om hem. Oh, dan heb ik het goed. En die is op dit moment 42 jaar. 39? Ja. 39? Ja, dat is goed, toch? Bijna. Maar jij bedoelde met Michael Jackson. Wat een bullshit is dit nou weer? Moet je luisteren. Ja, dat kind was het vergeten. Dat is mijn fout, ja. Okay, ja. Maar dat hij dood is, dat heb je niet gezegd. Dat het dan niet telt. Kijk, dat ik de regels gewoon weet en jij niet, dat is gewoon een verschil. Ja. Dat is wel een verschil, ja. Dan ga je op plat. Hoezo is de regel? Dat doe je. Ja, het zal wel. Nou, doe je, ze hebben zeg maar geen leeftijd meer, want ze zijn dood. Of hij is deze week jarig geweest, of ik heb perfect goed. Ja. Even nog aanpassen. Kijk je nou de hele tijd, viespeuk. Zit je eens ongegeneerd te kijken gewoon. Wat ben jij? Ik heb 36. Ik heb ook 36. Grapje, het is 38. Ha, geprankt! Hij is 38. Oh! Besef dat Jan Kooijman nog steeds ouder is. Spanning en sensatie. Oh, ja. Om met de volgende. Oh, dit is een rekening. Moet ik je hoofd? Mag niet opschrijven. Oh, oké. Okay. Milo was goed in wiskunde in de middelbare, dus dit gaat helemaal goed komen, denk ik. Rij maar om! 111. 112. Huh?
Oh, heb ik ergens een foutje gemaakt? Nou, waarschijnlijk wel, anders had je het goed gehad. Hey, ik heb de beste met vrienden. Hoe oud had iedereen wat? Ik had mezelf 20, ja. Ik had jij op 21, mm-hmm. Ik had Matt 24 en Roel 25. Ja, dat klopt, dat is precies 111. Dat is 111. Okay. Heb ik toch ergens een foutje gemaakt? Volgende. Kaasje. Goh, vind ik ook een moeilijke inschatting. Rutte. Dat is een moeilijke inschatting, ja. Want hij ziet er natuurlijk nog vitaal uit. Klopt. Je zou niet verwachten dat hij 70 is. Is hij dat wel dan? Nee. Ik denk dat hij is, voor mij zit ik er zelfs nog boven 54. Ik heb 53. 52. Even heeft het goed? Ja, 53. Come on. Goed hoor, erg goed. Dit is echt sterk, moet ik zeggen. Dit is heel lekker. Dit is lekker. Fantastisch gedaan. Dit is echt wel pure gok. Ja, dit is goed gedaan hoor. Maar pure gok? Potverdorie. Ja. Word ik hier geoond door een pure gok? Volgende. Ik ga gewoon de leden van de persoon, niet met shirt. Oh, ik wil opschrijven 0, het is een shirt. Ja, dat wil ik ook doen. Maar hoe moet je dit weten? Ja. Maar je moet een beetje inleven in wat je denkt. Als het wel 0 is, geen persoon is, dan slak je dat. Nee, het is echt een leuk. Ja, ik heb 52. 52? Ik dacht dat jij, je zegt net dat het gaat om de persoon. Maar persoon, de persoon. Heel oud al? Ik dacht dat je daarmee Mark bedoelde. 25. Mark 26 trouwens. 47. Lekker. Boomer. Goed, hij is een boomer. Je zet een of andere meme verhaal achter. Nee, nee, dat dacht ik eigenlijk wel. Geen memes in deze. Oké. Ik weet hoe oud hij is. Ik weet hoe die Spanjaarden denken. Ik weet zelfs niet die jarig is. Hij is in juni jarig. Nu denk ik aan een hele leuke meme die ik had kunnen doen hier. Dan had ik zijn wassenbeeld kunnen kiezen en dan zeggen: nul, het is een wassenbeeld. Maar dit is wel een echte foto. Ik zie toch, dat is een echte foto. Hij is 26. Ja, dat wassenbeeld lijkt 10 jaar. Ik heb 27. Hij is 26. Hij wordt 27 in juni. You know. Volgende. Derde verjaardag. Deze man. Geen nieuws in deze. Heb je die TED-talk gezien van hem? Ja, hij vond hem niet leuk. Die nee, hij vond het niet bepaald leuk. Hij kwam toch uit zo'n Roemenië of zoiets? Ik weet niet. Ik heb gezien dat hij het niet leuk vond. Ik denk dat ik zelfs nog te jong zit. Voor mij was hij echt al fucking oud. Voor mij was hij eind 70, maar ik heb 71 gedaan. Heb jij meer? Ik word met blauwe zoveel. Ik had 76. 75. Ja, hij was al oud, ja. Sterk. Had zij Hutser. Volgende. Hou je. Kijk, jij zou er nog speren. Dat is nog het ergste. Ja, je zou er wel speren. Kijk, dit is wel een foto van voor de maagverkleining. Nu ziet ze er gewoon appetijtelijk uit. Zeg maar. Ik denk dat ze 65 is. Ik heb 63. Het is 65. Nee! 2 punten voor de Martin Meister. Klote. Opvallend dat hij dit alweer weet. Dit is heel toevallig. Vind ik persoonlijk. Hè? Ik was vorige week nog bij, daar hebben we de verjaardag gevierd. Nee. Ja, maar hoe moet ik... Als ik dit weet en jij niet. Het is 1 van de 2. Draai maar op. Het is 61 of 60. 60. Kut! Het is... Ik heb namelijk nagevraagd bij jouw zus. Juska. Mooi. 60. Maar dit is eerlijk. Dus, hoe gaat hij 2 punten voor? Je zat nog goed in de buurt, hè? Ja, je had het laatst gezegd dat hij risico goed was. Ik zou zeggen, Jiska, hoe oud is Hans? Zijn ze 22. Zijn ze toch zeker? Ja, stuur ze dat. Zeg ik, nee, kan niet, want je bent steeds familie. Lang verhaal. André van Leeuwen detector. Je hebt geen meme hoofd, hè? Voor mij is hij best nog wel jong. Ik denk dat ik erboven zit. Wat heb jij? Ik heb 48. Ik heb 49. Ik denk dat hij nog jonger is zelfs. Oh, puntje van Matty, jullie zitten echt fucking dichtbij. Ik vind het echt goed. Maar ze zijn echt wel best wel goed, hè? Ja, we kunnen dat zien. Oh, oké. Okay. Hoe oud is deze schildpad? Het is de oudste schildpad ter wereld. Die snap, toch? Deze echt? Is ik had een beeld was. Nee, dat is echt schildpad. Oh. Deze is 303 jaar. 225. 188. 188. Dat moet ik zeggen, ik heb een artikel van 2 jaar geleden gelezen. Toen was hij 186. En het artikel ging erover dat hij 50 jaar per ongeluk homo was. Oh, daar ben je zo mee erop gekomen, dat je dat soort artikel had. Je gaat weer allemaal smerige artikeltjes lezen, hè? Homo-artikel. Het staat nu voor mij 11, jij 14. Deze samen. Zo, die zijn echt 200 bij elkaar. Ik weet het dus precies, hè? Ja, Milo. Jij zou dat moeten weten. Jij bent fan, hè? Fan. Ja, je bent fan. Ik vind het gewoon wel jammer dat ik nog stopt met zingen. Draai maar op. 114. 106. Ja, die heb ik gewonnen, denk ik. Ik zou eens van... Nou... Voor mij zit hij weer precies tussen. Oh. Alleen punt. Gerard Joling is. Wie is ouder? Gerard Joling is ouder. Die is 59. Ja. Oh, hij is, hoe oud is hij dan? 51. Ik dacht dat hij ook al zoiets was. Gerard Joling had je vader kunnen zijn. Nee, want hij is homo. Dat kan toch gewoon? Monica Geuze. Ook geen makkelijk hoor. Nee. Ik denk 26, maar het zou ook 25 kunnen zijn. 20. 25. God. Weer een puntje voor de Mattymeister. Het is ongelofelijk. Ben je haar ouder dan ik? Scherp. Heb je wiskunde gestuurd? Dit is Marco van Basten. Ja, ik zie het. Ik zie te kijken wat hij voor zwarte vegen onder zijn neus heeft. Ik heb dit, het is 55. Ik heb er nog niet bezig. Ja, nee, je hebt het opgeschreven. Ja. Het eerste getal. En nu ga ik tactisch boven zitten. Ja. Ja, voor mij is die 56. Voor mij is die van 63. Heb je ook 56? Oh, 55. Ja, maar goed. Gadver. Goed hoor, 2 puntjes. Zie je dat ik ook opgeschreven was, is Mattie niet 55. Nog 3. De volgende is 5 punten. Oh, leuk. Gaan we weer dit doen. Oké. Okay. Ik heb gehoord dat zij iemand volgt van de mensen die hier zitten. Hoezo volgt ze, ja? Viespeep. Ik vind het helemaal om even in lijn met de Quizmaster te blijven. 15. 15. 15 heb ik ook. 15.
14. Oh, zo jong. 14. We hebben geen punten, we hebben allebei 1. Geen punten. Oh, oké. Okay. Nee. Volgende is... 5 punten. Oh. Klaar voor? Ja. Ja, helemaal born ready. Martin Garrix. Laat maar op. Voor mij is hij 1 jonger dan ik. 25. 23. Voor mij is hij jonger dan ik. Ja. 23. Goed zeg. Wat is 5 puntjes. We komen nu bij de allerlaatste. Spanning en sensatie. 12 punten. Nee. Voor de laatste. Hoe precies al uitkomt. Zijn deze samen? Die 4? 5? Het zijn er 5, hè? Of deze 3 bedoel je? Ik ben lazy. Ik weet deze. Ik ken deze al. Laat me even rustig nou een keer nadenken. Je hebt alweer een tempo erin. Niet goed? Ga niet zo. Laat me eens even rustig denken. Je mag niet meer weggaan, man. Maar je hebt hem absoluut niet goed. Hoeveel heb jij? Ik heb 67, dan is het 8. 67? Huh? 98. Wacht, moest het 3? Is 3. Wat? Nee, die linker. Ik dacht 2. Nee, ik had het niet opgelet. Wie heb je gedaan? Wie heb je geteld? Gewoon Ronaldo Messi. Hij is er 2! Oh! 2? Nee! Samen, zei ik. Ik heb nooit het woord 2 gehad. Hij zei het nog over Alisson. Je hebt Alisson net ook nog aan doen. Ja, die zag ik ook. Ik dacht dat hij niet meetelde. Bro, jij hebt mijn antwoord gezien en toen ging je niet eens lachen dat ik hem volledig naast had. Nee, want ik vond het wel heel leuk dat je hem volledig naast had. Ik heb deze sowieso goed. Ja, ik heb hem ook goed als Alisson niet meetelde. Ja, maar die telde wel mee. Nobody, man. Dan heb je het niet goed, want die telde wel mee. Mensen, heb je nou hierop voor gehoord? Nobody. Ik alleen maar die quiz hier door. Milo, fantastische winst. Dankjewel, dankjewel. Ik wist tenminste hoe oud Patty Braat was. Ik wist tenminste hoe oud Jan Vennegoor was. Mensen, ik wil je bedanken voor het kijken. Doe een duimpje omhoog en dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Zit die Alisson daar gewoon? Holy shit, echt mijn oren doen nog pijn. En mijn tuin was of beat een beetje vals in het refrein. Maar zo is het wel begonnen, beetje jong en onbezonnen. Zit ze zelf voor op FIFA en ging onderweg en tonnen, wauw. Je ziet mijn haar en je denkt daar komt het dubbel in. Kocht beter... Er zitten 2 vogels in een boom. Zegt de ene vogel tegen de ander. Zullen we neuken? Zegt die andere vogel, nee, ik ben een trekvogel. Oké, dit is wel vrij slecht.